Kijk, Koil, jullie. Koil, mooi graag gezet. Kijk, Koil. Crouch. Line. Sit. Eerst aan blijven. Alle Indisch komt door. Ik weet niet zo dat het door. Hop! Wait, no, wait! Wait me up there. Ja.
Kijk voor hem. Die zat. Ah, die op jezelf. Assai. Kom, hele bal. Tap op. Gaan hier go. Kom balans, ga terug! Kom Kyle! Houd het daar, Kyle! Dan naar Kyle! Kom Aido! Gaat Sam! Nog die Aido! Gaat Sam! Zai, laat die bal weg! Zai! Let's go, Ivan! Die bal! Los! Hey, hold on! Nee, die bal! Los hier! Bal! Sam met 3 op! Nee, die bal, man, nee, die bal! Kom on, Noord. Kom door. Balak, breng hem mannen! Kom Roel! Kom Harry! Hou het daar, die man! Kom Andrik, kijk! Kom op, Sjeffer, Balak! Kijk!
Watch your time! Hayır hocam.